Hallo beste kringloopbezoekers en welkom bij mijn rubriek Stof op de Naald. Nou, voor deze week even weer een opvolger van het filmpje van de vorige week. Want daar had ik jullie al een aantal robots laten zien die bij ons waren binnengekomen. Alleen helaas niet compleet. En ik zei al van, nou ja, dat vind ik jammer vooral van één van de robots. Omdat ik dus niet wist bij welke lijn die behoorde. Dus als je dan onderdelen probeert te vinden online bijvoorbeeld, weet je ook niet waar je naar moet zoeken. Dus dat is lastig. Maar ondanks toch weer wat aparts gebeurd. Die waren dus bij ons binnengekomen. 2 dagen later zit ik aan de brenglocatie aan de Oslo om mijn spullen te sorteren. En dan loop ik vaak ook even heen en weer naar de afvalbakken. En dus de onderneemcontainer en afvalberg bij de recycling. Om te kijken of daar nog verkoopbaar spul tussen zit. En ik stond dus bij mensen die waren net klaar met uitladen. En ik zie er even een kratje liggen met onderdelen die bij die robots horen die onlangs bij ons zijn binnengekomen. De mevrouw die riep nog iets in de trant van wat daar allemaal in zit is allemaal 30 jaar oud hoor. Dus ik denk dat is juist de reden waarom ik het wil hebben, waarom ik er nieuwsgierig naar ben. Dus ik heb dat meegenomen en ik heb warempel dus weer het een en ander wat meer compleet kunnen maken. Dat niet alleen, er lag ook nog ander spul tussen, bijvoorbeeld dit. Dit is een motor van de Power Rangers, dus hier kan bijvoorbeeld die blauwe Ranger van laatst opgezeten hebben. Misschien is dat ook de reden tot hij zijn benen kwijt is. Misschien heeft hij een smakker gemaakt met dit desbetreffende motortje. Wie zal het zeggen? Je weet het niet. En even kijken wat er nog meer bij zat. Jullie herinneren misschien wel die grote robot van de Power Rangers. Die miste een been en een arm. Vervelend natuurlijk, maar ik heb dus even gerommeld in die bak. En hier is hij nou. Ik heb dus een been erbij gevonden. Helaas nog steeds 1 arm missende. Die zat er ook niet bij. Kon ik ook nergens vinden. Dus hopelijk komt die ook nog op een of andere gekke manier binnen. Of kan ik die eens een keer op internet opduikelen bijvoorbeeld. Of op een rommelmarkt. En je ziet hier ook een hoofd erbij. Kijk, dit was het hoofd van hoe ik hem eerst vond. En dit is dus het hoofd wat erop wordt. Beetje samurai-achtig. En die is dus nou voor tot op zijn arm compleet. En er zaten ook nog wat andere dingen bij, want hoe weet ik nou wat er allemaal bij hoort? Dit zat er ook nog bij. Het is een beetje een vatje van een papier. Hij is wat vochtig geweest. Maar daarop kan je bijvoorbeeld zien, dit zijn de bouwinstructies van desbetreffende robot. Dus hoe je hem in elkaar moet zetten en wat er allemaal bij hoort. En daardoor vond ik ook nog wat in die pakken. Moet ik het er even bij pakken. Even zien, want zo handig heb ik het ook weer niet gesorteerd. Kijk, hier heb ik het liggen. Een kromswaad. Stukje eraf. Maar ja, goed, hij zit erbij. En een schild die er ook nog bij hoort. En aan de andere uiteinde van die schild zitten twee andere wapens. Die ze dus weer kunnen gebruiken als ze kleinere robots zijn. En nou hoort er ergens nog een onderdeel te zijn. Hier. Dit lijkt een beetje iets op. Het lijkt een beetje op een blaaspijp. Wat zal het wezen? Maar dat hoort er dus ook allemaal bij. Dus laten we zeggen 75% van de attributen erbij. Weer wat onderdelen erbij. Dus hopelijk is dat eentje die ik in de loop van de tijd dan compleet kan krijgen. Goed, dat was de Power Rangers robot wat ik al zei. Wat ik vooral jammer vond is dat de armen misten van die andere. Want daarop stond alleen Made in China. Nou ja, dat geldt voor zo'n beetje alle speelgoed sinds de jaren 60. Dus daar kom je niet verder mee. En waar is hij nou van? Ik heb het jullie ook al gevraagd. Alleen ik heb ook even rondgevraagd in contraille, zeg maar, van mensen die het zouden kunnen weten die ik weer ken. En Michel die heeft mij ermee geholpen. Die heeft dus de serie gevonden. En dat is Might Gain. Ook nog nooit van gehoord. Schijnt van het begin jaren 90, 92 ongeveer een serie geweest te zijn in Japan over grote robots en vriendjes en vriendinnetjes. En ik weet het dus niet. Maar wat ik al zei, daarvan lagen dus ook weer onderdelen in die afvalbak. En die heb ik er even weer op gedaan. En zoals je ziet is hij nou bijna helemaal compleet. Ik heb een hoofd erbij gevonden. Een soort van hanekam erop. Je ziet al zijn schouders, dat zijn uitstekende treintoestellen. En dit was het onderdeel wat erbij zat. Dat bleek een afgebroken onderdeel van deze, in dit geval linkerarm. Die heb ik nou vastgemaakt met secondenlijm. Als ik hem weer transformeerbaar wil maken, dan moet ik daar een andere oplossing voor vinden. Maar ik vind hem leuk als grote robot, dus hij blijft waarschijnlijk ook zo staan. Dus niet echt nodig. Hij heeft in ieder geval zijn armen weer terug. En dus een helm, maar dat is het gekke. Je ziet aan de onderkant van de helm packs die er afgebroken zijn. En je ziet hier bij het hoofd van de locomotief, wat ik al zei, zie je puntjes. Dus het lijkt erop dat hij er wel bij hoort, maar dit...
zit dus niet in de serie van My Game. Dit is de robot zoals die is. Dit is een gekke toevoeging. Dus misschien, dan moet ik er ook even bij zeggen, dit is een knock-off. De originele, die werd gemaakt door Takara. Nou, bedrijf in Japan, die heeft ook bijvoorbeeld de Transformers gemaakt en veel robotspeelgoed. En als je die op internet wil krijgen, dan is 350, 400, 500 euro. Duur. Veel te duur. Dit is een goedkope Chinese knock-off. Wel uit die tijd. Maar zo eentje zou je bijvoorbeeld op eBay vandaag de dag nog kunnen vinden voor rond de 35 euro. Nou, dat klinkt al een stuk schappelijker. En dit is dus een van die namaak. Dus niet de dure, maar de goedkope variant. Misschien tot ze dit, als het uit begin jaren 90 komt, erbij hebben gedaan. Zodat ze het misschien ook aan publiek kunnen verkopen die meer bekend zijn met de Power Rangers. Tot ze denken van, er is een nieuwe robot uit. En dan blijkt dat dus niet zo het geval. Dat is alleen de helm. Dus die kunnen we eraf doen. Wat ik al zei, je ziet hier is nog een groot gat. Daarop, ik dacht dat er een soort van, hoe noem je die dingen, rendiervangers. Zo'n typische locomotief voorkant met zo'n, met van die schuine gedeeltes die dan eventuele boomstammen of wat er ook op het spoor ligt dan kunnen weghalen. Een beetje als zo'n western trein. Ik dacht dat het zoiets moest wezen. Maar niks is minder waar. Er hoort een assortiment van chroomkleurige cirkel op. Van de originele is hij goudkleurig. Van deze knock-off is hij zilverkleurig. Of chroomkleurig. Met een soort van, wat is het, vogel of ster in het midden. En die kon je er dus schijnbaar afhalen. Dat heeft de vorige eigenaar ook gedaan. Dus dat is jammer. Maar ik kan misschien van een kapot horloge bijvoorbeeld. Hè, dat heeft al een beetje die vorm. Als ik dan een beetje eentje in een goed formaat vind, kan ik hem weer repareren. En dan heb ik toch weer een leuke robot bij de collectie. Dus daar was ik ook aardig content mee. Grote verrassing uit die beeld. Want even kijken of ik er verder nog iets vergeten ben. Nee, wat kleinere onderdelen. Maar er lag nog één dingetje in. En dat, daar heb ik het ook wel eens over gehad. Wel weer frappant. Jullie herinneren misschien wel dat ik eens een keer een aflevering heb gemaakt over Polly Pocket en Mighty Max. En Polly Pocket is dus voor de meisjes. Mighty Max voor de jongens. En daar heb ik een aantal dingen van laten zien. En dit lag er ook nog in. Je ziet het aan het logo hier, de MM Mighty Max. Dit is een haai. En dit is dus ook weer een wereldje die open kan. Je ziet al, er zit een soort van vliegtuigje in. Als je die weer open doet, dan de vinnen, dat worden een soort van octopus monstertjes. Mighty Max zelf zit er ook nog in. Dus dit is weer zo'n klein speelwereldje die je in de zak mee kon nemen. En die zijn gemaakt in het begin jaren 90 ongeveer. Heeft niet zo gek lang bestaan. En dat is weer het leuke. Dit is dus eentje uit het einde van de lijn. Ik dacht dat toen ik hem zag, werd ik al een beetje blij. Want ik dacht van, volgens mij is die weer wat bijzonderder. En dat heb je met spullen die aan speelgoed. Hè, dat loopt op een gegeven moment op zijn eind. Kinderen die verliezen hun interesse erin. Die gaan weer op zoek naar wat anders. En in de Verenigde Staten wordt het dan vaak al niet eens meer verkocht. En dat wordt vaak verscheept naar landen als bijvoorbeeld Italië, waar ze dan de resten verkopen. En dat worden dan in één keer Europese exclusives. En die worden later dus weer duur op de verzamelmarkt vaak. Hè. Dat gaat eigenlijk sinds eind jaren 70 tot nu gaat het eigenlijk al zo. Nou weet ik niet of dit een Europese exclusief is, maar dit is dus wel weer eentje aan het eind van de lijn. En meestal worden dat soort figuren of voertuigen of wat ook is, zijn minder gemaakt omdat het al een beetje doodbloedt. Dus die zijn vaak ook weer wat duurder. Nou, en ik heb er deze even opgezocht. Als je deze jongen dus wil opzoeken op internet, dan zit je al gauw tussen de 75, 95 euro. Daar schrik je van. Te voor krijgen is natuurlijk één ding. Hè. Vragen kan altijd, maar ze durven het er dus in ieder geval voor te vragen. Dat is wel heel wat. Deze gaat dat niet opbrengen, want hier de achterkant die is afgebroken. Het is niks ergs, alles zit erbij. De fin die kan je er ook nog uithalen. Wat ik al zei, er zit er nog een klein monstertje bij. Mighty Max zelf. Dat zijn maar hele kleine mannetjes, daarom is dit spul raakte altijd kwijt. Omdat het zo priegelig was. Dit worden een soort van octopus monstertjes, de vinnetjes. Dus gewoon weer een leuk apart ding, leuke vondst. En zo zie je maar weer. One man's trash is another man's treasure. Dat was het voor deze aflevering. Duurt alweer lang genoeg. Wil ik jullie er nog wel even op wijzen tot natuurlijk wat ik ook al heb aangekondigd. Er is momenteel een expositie gaande in Huize Maria aan de IJsselkade nummer 25. Ga vooral kijken. Hier even een korte sfeerimpressie.
Dus als je afgelopen weekend er niet aan toe bent geweest om even te komen kijken, kom dan vooral volgend weekend nog. Want dan zitten we er ook op zaterdag en zondag. Dat was het nou echt. Vinden jullie het leuk wat we hier doen op social media? Dan please like en subscribe. Volg natuurlijk ook de Kringloop op Facebook. En schroom ook niet om lekker te komen winkelen bij ons aan Namastraat nummer 3. Of je spullen in te leveren aan onze locatie nummer 1. Bij de gezitte witte kanten vooral uw winkel. En brenggenot, jongens, nogmaals hartelijk dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Yo.